Je hoort of ziet het af en toe wel eens voorbij komen. De politie die aan de slag gaat met een oude, onopgeloste zaak. Cold cases noemen ze die. Ook bij de politie hier in de regio liggen een aantal dossiers te wachten om weer geopend te worden. En nu gebeurt dat met de moord op Eindhovenaar Rob Sengers, die in september 2004 werd neergeschoten in Esbeek. Nou, de zaak is vorig jaar al een keer heropend, maar vanwege drukte bij de recherche is de zaak toen weer even stil komen te liggen. Inmiddels weer heropend, omdat wij mogelijkheden zien in het dossier. We hebben natuurlijk meerdere cold cases in onze eenheid, Zeeland-West-Brabant. Maar in dit dossier, wat opnieuw bekeken is door een rechercheteam en door een officier van justitie, zagen ze mogelijkheden. Dus met name door die nieuwe forensische technieken. De moord is inmiddels zo'n 14 jaar geleden. Er zijn zoveel nieuwe technieken nu dat ze willen kijken of dat iets gaat opleveren. Soms komen rechercheurs echt niet verder met een dossier. Daardoor lukt het niet om de zaak op te lossen. Na een aantal jaar kunnen nieuwe technieken een ander licht op de zaak werpen. Bijvoorbeeld als het gaat om DNA-onderzoek. Vroeger had je best veel materiaal nodig, dus dan heb je het over bloed of haren of huid, om tot een volledig DNA-spoor te komen. Tegenwoordig heb je minimaal materiaal nodig om tot een volledig spoor te komen. Dus dat soort dingen nemen we allemaal mee in dit onderzoek, wat hopelijk leidt tot de aanhouding van een dader. Niet alleen bij de politie wordt er weer nagedacht over de zaak, ook de media besteedt er opnieuw aandacht aan. We hebben een aantal tips daaraan aan overgehouden en die gaan we allemaal nalopen. Dus het heeft inderdaad wat informatie opgeleverd. Het is op dit moment nog niet te zeggen wanneer er vorderingen in de zaak van de moord op Rob Sengers kunnen worden verwacht. Ja, dat is echt nog onduidelijk. Tips zijn net binnengekomen. Er loopt dus ook nog dat technische onderzoek. Dat loopt onder andere bij het NFI. Hè. Dat is het instituut in Nederland die dat soort onderzoeken voor de politie doet. Dat kan nog wel enige tijd duren. Dus daar durf ik geen tijd op te plakken.